Ja, hier is weer een thema. We hebben natuurlijk het thema gehad financiën. Daarna werk. En nu ga ik het hebben over gezondheid. Moet ik wel iets zeggen. Ik leg nooit kaarten over de gezondheid. Ik ben geen arts. En ik vind het ook voor mezelf niet. Ik leg nooit kaarten. Ook niet voor mezelf over de gezondheid. Omdat ik, ja, dat trekt me niet. Of dat vind ik niet zo fijn, laat ik het zo zeggen. Want je gaat dan toch altijd naar die kaarten luisteren, om het zo maar eens te zeggen. Maar ik heb me al een aantal keren de vraag gekregen of ik gezondheidsthema wil doen. Dus dat ga ik nu doen. Maar zie het wel als met een soort van knipoog. En dan bedoel ik niet dat je de kaarten niet serieus moet nemen. Maar gezondheid is natuurlijk, ja, is niet zo. Ik ben er geen voorstander van, laat ik zo zeggen, om de kaarten daarvoor te leggen. Je kan natuurlijk altijd, als het echt iets is, dat je echt naar de huisarts gaat. Of met een onderbuikgevoel dat je denkt van, nou oké, ik ga echt naar de huisarts natuurlijk, dat als eerste. Maar om die nieuwsgierigheid een beetje te hebben wat betreft gezondheid, kan ik me dat ook alweer voorstellen. Maar ga er niet dat je echt die leggingen super serieus neemt. Of in dit geval dat je ook nog wel wat te wensen overlaat. Zeker als je beginnend kaartreader bent. Dat je dat natuurlijk wel in je achterhoofd houdt. En er zijn natuurlijk ook heel veel, ja, er zijn natuurlijk heel veel mensen die het niet doen. Maar er zijn ook een aantal mensen die daar toch op de een of andere manier nieuwsgierig naar zijn. En dat heb ik ook gezien in Facebookgroepen. Dus vandaar, dat ga ik dus ook doen. Nou, ik ga niet hele enge ziektes behandelen. Dat heb ik expres, dat doe ik niet. Ik heb geen zin in angst inboezemen of dat soort dingen. Ze houden het een beetje luchtig, voor zover dat kan natuurlijk. En ik heb gekeken naar wat ik in de boeken heb gezien. Ik heb gekeken naar Facebookgroepen. Ik heb gekeken naar wat ik zelf voor aanvulling wilde geven. Ik heb alle kaarten apart genomen voor mezelf en gekeken van, nou, wat spreekt mij aan in wat zij zeggen, in wat ik denk. Dus ik heb eigenlijk van wat als meeste zo gelegd wordt, dat heb ik sowieso ook zo overgenomen. Maar ook als ik het er zelf een goed gevoel bij had. Dus het is toch een beetje iets van mezelf geworden. Van Maya zelf. Nou, we gaan beginnen. Een hele grote uitleg, maar ik denk laat ik het toch maar even eerst zeggen. Eer ik echt daar, eer ik de kaarten meteen ga uitleggen. Dus het was even een grote intro. We gaan beginnen met kaart 1. Nou, waar staat de kaart voor? Dus de ruiter natuurlijk. Hij staat voor een goede gezondheid. Of kan staan voor een goede gezondheid, laat ik zo zeggen. Herstel na ziekte. Hij staat ook voor een diagnoseonderzoek. Problemen met bewegen, hè, omdat het natuurlijk bewegend paard beweegt. Dus problemen met bewegen. En klachten in je armen of in je benen. Nou, dat is dus kaart nummer 1. Dan hebben we de klaver, kaart nummer 2. Nou, die kan staan voor keel- en slokdarmproblemen. Homeopathie staat hier natuurlijk voor. En de verbetering, dus eigenlijk weer herstel van de ziekte. Dat is hetzelfde als kaart 1, de ruiter. Of voor net zwanger zijn. Ja, zwangerschapsvragen is natuurlijk ook een ding. Ook gezondheid. Dat is natuurlijk het beste om dat gewoon te laten testen of wat dan ook. Maar als je echt een beetje met de kaarten dat, nou ja, goed wil gaan leggen, dan kan deze kaart daarvoor staan. Nummer 3. Het schip. Nou, blaasontstekingen. Want je ziet ook gewoon, het schip is natuurlijk nu, dit is een soort van vliegend schip. Want dat vliegt over de bergen heen. Maar het schip is natuurlijk water, dus water denk je aan de blaas. Hij kan ook staan voor urologische problemen. Nou ja, dat is dus eigenlijk hetzelfde als je blaas. Of voor een tropische ziekte. Omdat het ook voor buitenland staat.
En voor vloeistoffen die je in het lichaam hebt. Dus problemen met blaas, wat ik al zeg, gal, lymfe, klieren of het bloed zelf. Kaart nummer 4, het huis. Nou, vitaal zijn, sterk zijn of ook weer herstel na ziekte. Hetzelfde als met de klaver en met de ruiter. Kaart nummer 5, de boom. Gezondheid, natuurlijk. Herstel, ook weer met goede kaarten eromheen. Dus als je de mail Lenormand legt, dit geldt natuurlijk ook, dus ook voor alle Lenormand kaarten, kan je dit thema behandelen. Leg je de mail Lenormand en met de kaarten, met de goede kaarten en de minder goede kaarten, weet je wel. Dan is het met goede kaarten eromheen mooi. En bijvoorbeeld met kaarten die minder goed zijn, dan is het, kan het staan voor een ziekte. Of als je de kaarten andersom trekt, zo, dan staat het ook voor ziekte natuurlijk. Maar we gaan nu even de kaart rechtop behandelen, want het zijn er best wel veel. Want ik doe hier natuurlijk ook altijd de Expanded Lenormand mee innemen. Nou, mocht je die niet hebben, dan sla je er gewoon over, die Expanded Lenormand. Kaart nummer 6, dat is de wolken. Nou, dat zegt iets over de duimen of over je maag. Stress kan je ook verstaan, of voor tijdelijke gezondheidsproblemen. Dus tijdelijk gaat wel weer over. 7. Nogmaals natuurlijk handig als je naar de arts gaat. Mocht je echt denken, dit vertrouw ik niet. Altijd naar de arts gaan. 7. Slang. Ja, vergiftiging. Zou die voor kunnen staan. Infectie aan de darmen. Want het is ook een soort, als je het kan er darmen in zien, zeg maar. Een allergie. Een lichamelijk schoonmaakproces. Of een geestelijke transformatie. Daar staat hij op. Dan de lijkkist. Die staat voor trauma's. Daar staat hij sowieso voor. 9, de ruiker. Verbitterd zijn voor de gezondheid of voor een verbetering van de gezondheid. De 6. Ja, staan voor een operatie. Of voor chirurgie. Of voor angst om ziek te worden. Nummer 11, de roeder. Nou, die staat best wel voor een hoop dingen. Een ontsteking in je lichaam. Stress. Daar heb je hem weer. Of plotselinge ziekte. Kan staan voor koorts. Chronische aandoeningen. Of voor drugs. Dat sowieso. Ook in andere leggingen. 12, de vogels. Ja, de gewone vogels. Die staan voor eileiders en prostaat. Of voor kleine lichamelijke ongemakken. Seksualiteit kan die ook voor staan. Of voor de ziekte gaat weer snel voorbij. Hij kan ook staan dat je praatziek bent of dat de ander praatziek is. Dan hebben we natuurlijk bij de Expanded Lenormand de uilen. Dat staat voor geestelijke problemen. Het kindje, kaart nummer 13. Huidproblemen, dus problemen aan je huid. Dementie staat hij voor. Geestelijke achteruitgang. Hij staat ook voor kinderziektes. Hij kan staan voor een zwangerschap. Hij kan staan voor een kort ziekbed of voor migraine. Dus dat is ook wel een hele waslijst. Nou, kaart 14, het vosje. Iets onder de leden hebben. Er is nog geen diagnose. Maar ook weer staan voor drugs. Nou trek ik hem zelf niet vaak voor drugs, maar ik las het wel. Dus ik denk, nou oké, dan is dat nieuw voor mij. Want zelf associeer ik drugs meestal niet met het vosje. Maar goed, 15. Ouderdomskwalen. Of voor erfelijke kwalen. Kan die ook voor staan. Of voor last hebben van je baarmoeder. Of last hebben van je buik. Kaart nummer 16. De ster. Nou, een hoog bloeddruk kan die voor staan. Of een lage bloeddruk. Hoofdpijn. Migraine. Of een allergie.
of een virus. Dat zou eventueel ook kunnen. Dan gaan we door naar de ooievaar nummer 17. Dus de ooievaar nummer 17. Die staat voor botontkalking, voor osteoporose of last van je benen hebben. Kan ook weer staan natuurlijk voor een zwangerschap, net als het kindje en de klaver. Hij kan staan voor vrouwenkwalen, gynaecologie, de overgang, kan die ook voor staan, de hormonen of voor dat je onevenwichtig bent. Dan heb ik best wel weer een waslijst. Kaart nummer 18, de hond. Haaruitval. Daar zou je niet 1, 2, 3 aan denken, maar oké. De ziekte van Lyme kan die voor staan of voor hondsdolheid. En dat kunnen mensen natuurlijk ook krijgen. 19, de toren. Nou, ziekenhuisopname of naar het ziekenhuis gaan. Daar kan die voor staan. Of het sanatorium. Kan die ook voor staan. Isolatie. Dus dat je geïsoleerd moet worden als je bijvoorbeeld TBC hebt. Of voor autistische trekjes. Nogmaals, als je echt dingen denkt van, ga dan naar de dokter natuurlijk. Nou, de tuin. Staat ook weer voor herstel. Kan staan voor problemen met de lever en de gal. Kan staan voor een epidemie. Een alcoholprobleem. Of weer een virus. Want daar heb ik hem ook wel eens een keer voor getrokken. Dus net als kaart nummer 16 staat hij voor een virus. Dan hebben we kaart 21 alweer, de berg. Galstenen kan hij verstaan, of kiesten. Hij kan eigenlijk ook staan voor een trage genezing, of voor nierstenen. Dat is dus de berg. Kaart 22, de weg. De reisziekte, natuurlijk logisch met de weg, met reizen en zo. Kan staan voor een wisselvallige gezondheid, omdat het ook altijd met wikken en wegen te maken heeft. Hij kan staan voor een wisselvallige gezondheid. Het zegt ook, neem een second opinion, dus bij iemand anders ook. En kijk naar een andere geneeswijze. Het kan ook soms zijn dat een andere geneeswijze wel die hulp kan bieden die je graag wil. 23, de muizen. Nou, gebrek aan voedingsstoffen. Dus wat betreft de opname hiervan. Het kan zijn dat je helemaal super gezond eet. Maar dat het op de een of andere manier natuurlijk niet wordt opgenomen in je lichaam. Dus in je darmen. Dus daardoor een tekort aan vitamine en mineralen. De muizen kan ook staan voor het gebit. Hè, want dat zei ik al. Want het werk staat bijvoorbeeld voor tandartsassistenten. Of voor tandarts. Of voor mondhygiënisten. Dus staat hij voor gezondheid natuurlijk voor het gebit. Hij kan ook staan voor infectieziektes of voor een handicap. En dat waren ook dingen dat ik dacht, ja, daar kan ik wel iets mee in wat betreft hoe ik het aanvoel. Het hart staat natuurlijk voor hartproblemen of voor bloedsomloopproblemen of zelfs natuurlijk voor een gebroken hart hebben. Als je wat betreft de liefde. Daar kan je ook best wel ziek van zijn. Nou goed, de ring. Kaart 25. Je ogen. Dat het rond is, dus je ogen. Maar ook voor je handen. Dus hij staat voor je ogen, ook voor je handen. Kaart 26, het boek. Die staat voor de hersenen. Kan ook staan voor migraine. Of voor psychische klachten. Dan hebben we de brief. Overleggen met de arts. En je krijgt een diagnose, dus de uitslag van de arts. Dat is de brief. De heer, de heren, de gewone heer en de expand of de malje. Gewoon hetzelfde eigenlijk in dit geval. Mannelijke organen, dus aandoeningen. Dus dat soort dingen, mannelijk. En mannelijke hormonen.
kan ook zijn dat je die als vrouw trekt en dat je dan te veel mannelijke hormonen hebt. Natuurlijk, als je bijvoorbeeld in de overgang komt, dan komt dat voor. Dan gaat dat gebeuren. Nou, de vrouw, ook weer de gewone vrouw en de expanded dame. Die staat voor vrouwelijke organen, ja, dat is ook logisch. Mannelijke organen, vrouwelijke organen, vrouwelijke hormonen en soms onevenwichtig. Kaart 30, de leeuw. De alternatieve arts, daar staat hij voor. Bijvoorbeeld reiki, natuurgenezer of een moleculair arts. Lichaamszuiveren staat hij voor. Een arts staat hij sowieso voor, net als de wolken, dat is ook een arts. En een therapeut, ik zal nog even erbij zoeken. Want de wolken, die worden ook gebruikt voor arts. En de beer, dat is kaart 15, die wordt ook gebruikt voor bijvoorbeeld verpleegkundigen. Daar wordt hij ook voor gebruikt. Dus dat is ook wel leuk om dat even te weten. Lichaam zuiveren staat hij ook voor. Ja, arts en een therapeut. En dan heb ik ook die kaarten net al genoemd met de wolken en de beer. Zonne, kaart 31. Koorts kan hiervoor staan. Infectie, brandwonden. Voor het ego is dat natuurlijk niet echt een ziekte, maar ik denk ik zet hem er wel bij en ik heb het ook gelezen. Autistische trekjes. Nou, nogmaals, ik ben geen arts, dus we hebben het gewoon over autistische trekjes. En maan, de maan, K32, neerslachtig zijn. Eventueel ook voor slaapproblemen kan die staan, het maandje, 's nachts. Psychosomatische klachten, dus neerslachtig, slaapproblemen, psychosomatische klachten, vrouwenziektes en hormonale klachten. En ook weer die vrouwenziektes wat betreft kaart 29 is ook weer hiervan op toepassing. De sleutel, kaart 33. Herstel bij ziekte weer, dus daar staan best wel een aantal kaarten voor. Praat over je problemen staat er. Dus praat over je problemen met anderen, zodat je op de een of andere manier ineens dat stukje vindt om geholpen te worden. Kaart 34, de vissen. Nou, verslaving. Slaan voor alcoholverslaving. Dus hij staat voor een verslaving, maar ook voor echt wel expliciet. Ook weer voor een alcoholverslaving. Die kan je dan weer in stukken delen. Nou, dat is dus de alcohol. Blaasproblemen staat natuurlijk ook voor. En voor je nier, lever, problemen, dat kan ook. Kaart 35, het anker. Niet naar buiten durven gaan, dus pleinvrees hebben. Daar staat hij voor. Kaart 36, het kruis. Zenuwen en stress. En chronische ziekte. Nou, dan hebben we natuurlijk weer de expanded lunnemal. Mocht je die niet hebben, dan kan je dit overslaan. Of je denkt, nou, die expanded lunnemal lijkt me wel leuk. Nou, dan zou ik zeggen, blijf even hangen. Dit is natuurlijk wat ik zelf voel en denk. Ik ben natuurlijk geen arts, hè. Nogmaals, ik ben helemaal geen arts. Maar dit is een beetje wat ik zelf voel en denk. Wat betreft de vibe van de kaarten. Dus natuurlijk niet te vinden. Dira Marchetti doet natuurlijk niks over gezondheid. Dus ik heb dat zelf een beetje zo ingevuld. Nou, de tijd. Kaart 37. Ouderdom staat hiervoor. Geriatrische ziektes. Ook weer ouderdomsziektes. En ze zijn er nog niet achter wat het kan zijn. Wat het probleem is. Nou, de brug. Er komt hulp aan. En ik voelde ook dat het met huidproblemen te maken heeft. Hetzelfde als het tientje. Dacht ik, hé, dit voel ik ook zo met deze kaart. De dobbelsteen, kaart 39. Gokverslavingsgevoelig. De basker, kaart 40. Dit kan staan voor stofwisseling of voor manisch-depressieve gevoelens. Denkbeeldige ziektes kan die ook voor staan. Of voordat het fijn is dat je lichttherapie krijgt.
Dan kaart 41, de wensput. Of de put. Maagproblemen. Of het staat ervoor dat het nog niet helder is. En dat je dieper moet graven om tot een antwoord te komen. Dan hebben we kaart 42. Het kompas. Staat voor nachtblindheid en duizeligheid. Kaart 43, doolhof, slaapproblemen, hersenen, want je ziet er toch een soort, ja, het is natuurlijk, je moet goed door je oogharen kijken, maar je zou er iets van hersenen in kunnen zien. Dus slaapproblemen, hersenen, depressieve gevoelens, dat zijn dus de 3 dingen. En als laatste kaart 44, de loop. Ik dacht zelf aan bacteriële ontstekingen. Dat is waar ik aan dacht. Nou, dat zijn de kaarten over de gezondheid. Het is natuurlijk belangrijk dat je naar de huisarts gaat of naar de arts of het ziekenhuis of wat dan ook. Maar goed, ik kan me wel voorstellen dat je wel een beetje nieuwsgierig bent. Ik heb hier expres niks verteld over ziektes die heftig zijn. Dat ga ik gewoon niet doen en daar ga ik ook niet voor leggen. Een hele andere thema dan normaal gesproken. Dit is ook de enige en de laatste keer dat ik het ga hebben over gezondheid. En de volgende keer ga ik het hebben als thema. Ik weet niet of dat al meteen hierna komt. Het kan zijn dat het nog even een paar video's op zich laat wachten. Dus dat er eerst een paar andere video's komen. In ieder geval ga ik het nog hebben over de liefde natuurlijk als thema, als relatie. En ik ga het natuurlijk ook hebben over vriendschappen. Dus dat doe ik apart. Dus een thema over de liefde en een thema over vriendschappen. Was die dan weer? Nou, superleuk om dit gedaan te hebben. En natuurlijk tot de volgende keer.